BBB'ers stappen over naar de Partij voor Zeeland. Die partij verdubbelt daardoor in één klap. En daarmee veranderen de verhoudingen in het provinciebestuur. Hoe, dat hoor je zo meteen. En verder in deze uitzending. Man die boombanden doorsneed, opgepakt. Nog even griezelen voor de sloop. Goedenavond. Verschuivingen in het provinciebestuur van Zeeland. De twee opgestapte BBB-statenleden Masha Bonen en Jody Vermeulen maakten vandaag bekend dat ze zich aansluiten bij de Partij voor Zeeland. Deze oppositiepartij gaat daardoor van 2 naar 4 zetels en wordt belangrijker in het provinciebestuur. Een opgetogen voorzitter Marien Westraten van de Partij voor Zeeland kon partijgenoten vanochtend het goede nieuws brengen. Door de overstap van ex-BBB'ers Masha Bonen en Jody Vermeulen verdubbelt de Partij voor Zeeland in zetelaantal in Provinciale Staten van Zeeland. We zijn van 2 naar 4 zetels gegaan. Ja, dus dat is mooi, hè? Dat is mooi, hè? Dat is positief. Jody Vermeulen is er hier niet bij vanwege een drukke baan. Maar namens hem vertelt Masha Bonen waarom ze overstappen naar de Partij voor Zeeland. Jody en ik stonden wat meer voor de boeren. Dat is in de laatste weken wel bekend geworden. Maar we weten dat de Partij voor Zeeland, die heet niet voor niks zo, dat die ook voor boeren, burgers en het buitengebied staat. En denken jullie dat jullie je ei wel kwijt kunnen dan bij de Partij voor Zeeland? Dan worden we zeer zeker meer vrijgelaten in de onderwerpen die wij aan willen kaarten. Bij het provinciehuis is collega Ariane Lafort. Ariane, welke gevolgen heeft dat nou voor de coalitie? Nou, als je kijkt naar die coalitie, die bestaat nu naast BBB, veruit de grootste bij de laatste statenverkiezingen, ook uit VVD, CDA en SGP. En samen heeft die coalitie 23 van de 39 statenzetels. Maar goed, nu die 2 BBB'ers dus zijn overgestapt naar de oppositie, naar de Partij voor Zeeland, ja, heeft die coalitie nog maar 21 zetels tegenover 18 voor de oppositie. Ja, goed, dan is er eigenlijk nog niks aan de hand, maar er speelt meer, hè? Ja, duidelijk is dat het rommelt binnen de BBB. Er zouden meer BBB-fractieleden zijn die zich eigenlijk niet meer zo thuis voelen binnen hun eigen partij. Die vinden dat ze te veel water bij de wijn moeten doen ten opzichte van de coalitiepartners. Druppel was de afgelopen weken het politieke besluit dat er boerenland moet worden opgeofferd. Dat een boer gedwongen wordt uitgekocht voor de uitbreiding of het draaien van de landingsbaan van vliegveld Midden-Zeeland. Het merendeel van de BBB-fractie ging daarmee akkoord, maar het andere deel van de BBB-fractie was daar behoorlijk boos over. Als ik goed heb geluisterd, dan rommelt er daar nog wat meer. En zou het zomaar kunnen dat wanneer de mensen zich sanang voelen bij de Partij voor Zeeland, dat er nog 1 overkomt? Nou, ik weet wel van 1 in ieder geval. Er heeft er 1 mij ook nog gebeld, dat hij zich niet prettig voelt. Maar ik weet wel dat diegene in ieder geval zegt van als het zo gaat als nou met het vliegveld, dan weet ik niet of ik daar nou nog veel zin in heb om wat voor de BBB te gaan doen. Ja, met andere woorden, meer BBB-fractieleden zouden dus overwegen om de fractie te verlaten en naar een andere partij over te stappen. De BBB heeft nu nog 2 gedeputeerden tegenover CDA, SGP en VVD die er ieder 1 hebben. Nou, mochten nou nog meer BBB'ers uit de fractie stappen en die verhouding oppositie-coalitie dus nog smaller worden, ja, dan kan het best zijn dat die 2 gedeputeerden voor de BBB, dat ook een twistpunt wordt. Ariane, dankjewel. De man die boombanden doorsneed is opgepakt. Gisteravond in Vlissingen nadat de politie een tip had gekregen. Het gaat om een 40-jarige man, ook uit Vlissingen. Hij zou bij 500 boompjes de banden die ze overeind houden hebben doorgesneden. Waarom hij dat deed is niet duidelijk. Het gaat volgens de gemeente om een schadebedrag van €15.000. Het onderzoek naar het langer openhouden van de kerncentrale bij Borselen schiet op cruciale punten tekort. Dat zegt een onafhankelijke commissie die ernaar gekeken heeft. Er is verouderde informatie gebruikt over veiligheid en niet goed genoeg gekeken naar de gevolgen voor de natuur als de kerncentrale na 2033 open zou blijven en er mogelijk ook nieuwe centrales bijkomen. De commissie is er om advies te geven aan het kabinet, maar het kabinet is niet verplicht dat ook op te volgen.
De kerncentrale blijft niet zomaar langer open. Daar is een hele wetswijziging voor nodig. Vanaf zondag is de Tolense brug ruim 3 weken dicht voor autoverkeer. Dan worden het asfalt en de vangrails vernieuwd. Het is de zoveelste afsluiting en ook zeker niet de laatste. Inwoners en ondernemers zijn het zo zachtjes aan beu. Het kan nu nog over de Tolense brug van en naar Brabant. Maar vanaf zondag moet je omrijden. Of via de Oesterdam of de brug bij Oud-Vossemeer. Extra reistijd, minimaal een half uur. Ja, ik heb een kleinzoon die ik eens in de 14 dagen bezoek in Amsterdam. Dus dan is dat ook wel weer een stukje omrijden. Ja, dan moet je dus een forse omweg maken. En dat had naar ons idee wat slimmer aangepakt kunnen worden. Dat vindt ook VVD'er Arjen Deurlo. Hij ergert zich aan de vele afsluitingen en wil dat werkzaamheden meer op hetzelfde moment worden uitgevoerd. Begin volgend jaar weten we nu al, Rijkswaterstaat weet nu al, dat er in 2025 werkzaamheden aan de verlichting moet uitgevoerd worden. Geïnspecteerd, dat hebben ze al verteld. Laat dit nou dan gelijk combineren, want dan hebben we misschien weer een afsluiting. En dit is eigenlijk al de zoveelste de afgelopen 3 jaar. VVD Tolen geeft in ieder geval niet op. Zij hopen in de toekomst dat een rijbaan toch open blijft voor gemotoriseerd verkeer. Hoe gebruik je je zonnepanelen zo voordelig mogelijk? Het is een vraag waar veel eigenaren mee worstelen nu het terugleveren van stroom aan het elektriciteitsnet steeds ingewikkelder en duurder wordt. Een manier is het aanschaffen van een thuisbatterij. De vraag daarnaar is sterk gestegen. Nou, we zien eigenlijk dat sinds ongeveer een 3/4 jaar dat die vraag echt enorm toegenomen is. Dat zijn ook een beetje de periodes dat natuurlijk die terugleverheffing bij eigenlijk ongeveer zo'n beetje elke energieleverancier geïntroduceerd is. En daardoor zie je eigenlijk mensen kijken van hey, wat ga ik nu met de stroom van mijn zonnepanelen doen? Want ondertussen heeft ongeveer 40% van de Nederlanders heeft zonnepanelen. Die denkt, help, wat kan ik met die stroom doen? Hoe kan ik hem opslaan? Een van de oplossingen is volgens Lodders dus het plaatsen van een thuisbatterij. Vooral in combinatie met zonnepanelen. We meten op je meter of de stroom dreigt terug te leverd te worden in het net. En als dat lijkt te gaan gebeuren, dan kan de stroom naar de thuisbatterij en daar wordt die opgeslagen. En op een later moment, als je stroom gebruikt, dan komt het weer uit de thuisbatterij. En precies dat is voor veel consumenten de reden dat ze zo'n thuisbatterij laten plaatsen. Nou, in eerste instantie heb ik gekozen voor thuisbatterij om de terugleveringskosten te voorkomen. Dat is eigenlijk de eerste instantie de voornaamste reden? Ja, de voornaamste reden, ja. Wat een bijkomende zaak is dat onze koning in de troonrede heeft gezegd dat we rekening moeten gaan houden met stroomuitval. En ik dacht, nou, daar wil ik voor wezen. Bij de stichting Milieu Centraal, die zich inzet voor een duurzame toekomst, begrijpen ze dat consumenten aan hun portemonnee denken. Toch vinden ze dat er te weinig rekening wordt gehouden met de negatieve milieuaspecten van zo'n thuisbatterij. De meeste batterijen die nu voor consumenten beschikbaar zijn op de markt, dat zijn lithiumbatterijen. En om die lithium te winnen, dat is een kritische grondstof en dat is een heel milieubelastend proces. Dat maakt het dat die energie opslaan in een lithiumbatterij die energie ook niet zo groen houdt als die in eerste instantie was. Het kabinet wil in 2027 de salderingsregeling afschaffen. Daardoor komt de vergoeding te vervallen voor de opgewekte elektriciteit die wordt teruggeleverd aan het stroomnet. Volgens Lodders kan zo'n thuisbatterij uitkomst bieden. Als je nu gewoon zonnepanelen hebt, dan gebruik je ongeveer 30% van de stroom gebruik je direct zelf. Met een thuisbatterij kun je naar ongeveer 70% eigen verbruik gaan. En dus heb je veel minder last van de impact van die salderingsregeling. Zolang die salderingsregeling er nog is een thuisbatterij niet nodig. Ook niet als jij wel zonnepanelen op je dak hebt. Wanneer die salderingsregeling eraf gaat, dan is het nog de vraag wat er gebeurt met de terugleverkosten en de terugleververgoeding. En dan kun je kijken of het inderdaad financieel zin heeft om een batterij in jouw huis te leggen. Toch is er in de toekomst volgens Lodders veel meer nodig dan een batterij in je huis. In Nederland zijn we gewend om te zeggen, ja, dat is de toekomst. Ik geloof daar niet in. Ik denk dat we op bepaalde punten moeten we waterstof als zeg maar tijdelijk opslagmedium gaan toepassen. Maar voor de situatie thuis is een thuisbatterij gewoon een hele goede oplossing. Maar volgens Milieu Centraal zijn er ook wel degelijk andere oplossingen om je huis te verduurzamen en geld te besparen. Dus of je bijvoorbeeld je isolatie nog moet verbeteren, of dat je kunt overstappen op een warmtepomp, of een warmtewisselaar in je douche wilt installeren, of een groen dak. Er zijn echt heel veel oplossingen. Kijk gewoon wat er bij jouw huis nog mogelijk is. De telefoontjes van het ADRZ om patiënten te herinneren aan hun afspraak helpen.
Het ziekenhuis heeft daardoor al 1400 keer kunnen voorkomen dat een patiënt niet kwam opdagen. Het gebeurde 20.000 tot 30.000 keer per jaar dat mensen hun afspraak vergaten. Dat was het ADRZ Beu. Het kostte ook veel geld. En dus werd een proef gestart om mensen van tevoren te bellen. En nu dat succesvol blijkt, gaan ze daarmee door. De wijk Goes-West wordt begin volgend jaar gesloopt. Maar voor het zover is, wordt één huis ingericht als kijkhuis. En in aanloop naar Halloween heeft het nu een griezelthema. We hebben een soort van etalage hier gemaakt om inwoners die nog in de wijk wonen, ook een pleziertje te gunnen, zeg maar. Er zijn heel veel emoties, er wordt verhuisd, er wordt heel onzeker is het, hoe je toekomst is als je nog niet weet waar je gaat wonen. Dus we hadden gedacht van, nou, kom eens langs het kijkhuis en dan word je misschien een beetje vrolijk. De rest van de woning wordt gebruikt als schaftkeet, maar op deze manier is dat aan de buitenkant niet zichtbaar. Het wordt ook nog een huis voor Sinterklaas. En als je zelf nog iets weet... We willen ook wat oude foto's laten zien van de wijk. Dus ja, we nodigen ook iedereen uit om mee te denken. En ja, dan kijken welke thema's eruit komen. Veel zon vandaag, weinig wind en hoge temperaturen voor de tijd van het jaar. 18 tot 20 graden werd het. Morgen opnieuw een mooie herfstdag met droog, zonnig weer. Ook die temperatuur blijft nog 1 dagje zo hoog. Zondag dan wordt het koeler. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Morgen een nieuwe, dan een uurtje later om 6 uur. Tot dan en een heel goed weekend alvast.